Vaste radio. Live. Achtergronden. Actualiteiten. Met Frans Pinas. Ai boy, ik ga nu naar Suriname en daar praat ik met een van de grootste filantropen op dit moment. Amansa Eyepsenang in de DDC. Joel Martinez alias Bordeaux. Bordeaux. Ik praat pakket in Senang. Hallo. Ai boy, waarom is het zo chaos? Zijn er allemaal bij chaos zo jongen op pakket zij praat? Het is mijn vader, truck en vader, mijn rooftruck. Oma en vader, tabe. Samsa. Het was alles. Nou, maar bedoel dat je praat pakket, idee bij boom, maar uitvoeren nog bij boom. Voor een pakket zij praat die. Is dat wat weinig tijd? Dat nou je talking. Ja, misschien wilde toch dat je om eens mannen or coronamaatregelen intact. De mannen or rekenen aan de corona. Misschien oma en vader op straat de mij roofwaftruck viel bijna naar voedselpakket. Dus mi vind een coördinatie op bij boom. Als je vindt dat gaan op boem dan je mening, maak je mening. Maar vond je het goed? Je vindt maar hoe kijk je dan? Met je mening, maar eigenlijk met mijn actie. Hoe van je vindt een coördinatie dan? Van je vindt een Tory? Maar if je actie me nou je bel me daar goed hij me als aan op boem. Dat zei de bel me die staan op boem. En dan bel me. Nee, maar ik actie me staat je zo aan aan wakaso. Dan me je mening, maar if je goed hij me dat kan zijn op wakabu. Nee, Bordeaux, maar de wakabu dat kon en dat papen dat pas aan wakabu. Nee, maar dat nee, maar plan boom, idee boom, dus zolang je boom idee, altijd wil ondersteunen, toch? Maar is dat in een kritiek, no? Nee, if dat kan nog boom, maar dat zei de actie me samoro, dan me kon horen dat het. No, nee, maar met taxa misschien dat op den beeld toe, je zelf zie den beelden toch, tap den go tap social media. Is dat smart? Mina die social media zijn er man. Social media na mina social media. Okay, you know about. Dan go pay one in no one smart. You know about Facebook. They can go live. Ja. 200, 300, 900 smart, maar them go live na 1000. Social media na mi focus de sandat. Okay. If we go prati pakket disma, omdat mi sapta kasan tranga alibi tranga jirensma. Isabi? Alibi tranga jirensma. Daarom met mi go ye epidensma. En dim go ye epidensma, afspraak meki na fesita kim sapo fesiport, awagi orepsa en wogi u pakket. Saumangi ogi pont nanga Sunny Point en ukoshi en abagena begobung. Maar op een gegeven moment anga na op de straat en u daar shita kwam bigi druk te dat op het veld. En dat sami odu, dat mi repsa densma. En mi stop en mi probeer voor kan chara order nanga rustkong voor COVID maatregel voor den kan teken, maar desma do be wan arki en shita ka sani tranga gidensma, desma be wan de a pakket. A kondre tranga. Nu dat wil zeggen naar Bordeaux pota kondre so na so go sha kondre na regering die sans don no pota kondre so. Na vernietigd failliet ugo teka kondre. En dat die mishita ka kondre failliet wan next no de ala kas legi paiman lai da mi barika me yepi wan mina wan social boy alas masabi. Als ik wil sensation doen, dat doe ik gewoon sensation dingen. Maar ik maak geen krap met mensen, leven en zo. Voor go tek by the look. Lek wan kick, lek na kick me go teki me 3 girins, maar nee. Dat no de bedoeling. En if oma fadong, mi weer voor taka sandisi. Alo tijdens me praat ja oma fadong. Na tijdens me reigwe, mi de 200 meter alaste wagi. Wa NDP ergo fala wagi aan, broka wagi na ken broka sroto. Alles maar bigi longo na wagi, a oma zelf longo en a fadong. Na Bordeaux schuld. Ik Bordeaux Lukomi nationalis, ik krijg alleen maar kritische dingen. Mine Lukotre doe boonsa mine, je den beeld dat je dat zolang amigo voor de mij bigi zijn beeld dat je me. Dat weet ik. Is dat weet toch, dus mi moest go uit voedsami eshi. Maar daarom wil ik uit bato. Dus eigenlijk, maar je know bij Apoa, zijn assistent, van je zit assistent, want mensen zeggen van Jong Bordeaux, we kan doen een plan boom, een idee boom sowieso, want als je dat aan rekeer is, maar anders zo. Bepaalde mensen moeten niet kletsen. Oké. Bepaalde mensen om kletsen hem zeur. Want de op de money, de nee, heb je nog een smat of? Nee, dat is waar. waar. Die perden om klets. Zo moet je met someone trillen. Ik denk hoor de mofo na de pota kondre so meka kondre de lek padeja. Ja. Maar nou kon leer me van mijn prati pakket.
Sma no ko leer mi familie yepi potisma. Mi confie pi mi ami ervaring. If mi doan sani, asan no go boom. Asan go boom ya, angere kires mato. Stel je voor, if you want watra kiri, sitaki no mahale na watra kan libi. Da watra ipsana you fesi. Doro. Yo ligeri steka watra to. No man blame no one sma mine, blame no one sma tak des ma ligeri. Alleen ik nomo, a COVID lai, dem hori kan nanga de libi, de non play nanga de libi. Maar voor de rest, ik maak me niet druk. En mine go, actie no advies na no one sma voor kan soort van mijn pratiepakket. Ik heb zoveel dingen. Hoe moet ik dat nou zeggen? Ik heb zoveel ideeën. Ik heb mijn lijn aan een plan. Voor kan denken van mij kan doen misani. Dus ik teken want trafasie en ja, want is op taka kritiek ala sei toch? Om eens maar bij reageert op pakket voetbal dood. Terwijl me berichten dat jong desnoods zijn die idioot en die jaloezien. Ik begrijp je. Zijn allemaal idioot en jaloezien. Ja, want mensen om mijn protestactie op straat, die de man reageert op de pakket van de man reageert op. Maar dat met je protest, de mij protest, dat mij gewoon naar straat. No want jugu ne regeri zo. Maar omdat me dwing dat jarusu. Maar trouwens aan ook hier aan mami go pot in de rij voor zoet kiri. Dat mami pot in de rij voor ginyang. Ja. Want lugo hier al libi. If he did it en angry beren, dan moro wis was hij dede sai dede in a grond tapo. Dus no swantra dede kiri. Maar angry no kiri dat dede. Met de corona kiri. Dan ben je waardeloos. Aha. Oké. Dus daarom mek me doe misani, me mek me moeite, maar mine mek me druk dan al libisma. Misap taki jarusu man lai. Adidibri ab makti malinak nomo anomang de boven Jezus anomandu de boven anomandu bepalen sani boven gado. Hey, maar je bent je tak na, je bent dat na zo voeren, sma de nood na? Ik weet het, Mishabi. Ja joh, maar waarom duurt het zo lang voor si meneer tak juren, want je den voor mij je den op eigen titel aan de regering toch? Maar zijn naar regering een actie waarvan je onderdeel bent? Lokuno, mino man blame maar regering. Mino man blame maar regering. 100% mino man blame dem man. Omdat if je bij een failliet bedrijf, dan moet je het altijd in je hoofd printen. Tak nou een failliet bedrijf bij. In om go tak bij een bedrijf, dan ben je gentle, geweldig. Dat is niet op een bedrijf. Maar de machines zijn daar. Na bedrijf, ze moet leveren aan productie, naar zo'n broko machine. Wie zie overal ding, toch in om aan doen niks. Met andere woorden, de regering die zie, tekwan kondre, zijn failliet. En money no de. En de man leni money zodanig taki, you know, man len moro. Fayo man leni fu kan buy pakket gisma. Fayo leni fu draaien kondre. Dan moet je genoeg tijd hebben. In kiesvoering van volk, a volk moest man begrijpen aan dat tak. Ugi regering ruimte. Wel de betaken twee president betaken 20 dagen daar kondre o city en zo. Maar nu is COVID overal. A heer grond tapu abi COVID. Bepaalde kondre sabe kan jepiu no maar jepiu. Omdat er is een probleem. De abi money probleem. Bepaalde organisaties hebben tak do jepi de ondersteunt de regering die zich go na makti voor de man die zich de NDPR. De man no maar jepi. Omdat de man schreef een probleem na money dat onulextra na man dat moest man puzzelen man begrijpen a situatie sa kondre de no. Maar altijd met taking lek fai taki. A regering moest doen aan sani, de no man doen aan. Altijd met taking tak. A wiswa kondre tranga, maar u moest doen aan fasi dat den sma moest nyang. De levensmiddeling moest de op tijd. Meneer Brokomi er nanga merk, nanga disi, nanga dierwagi, nanga dierweven, nanga driebroeken, nanga pata, nanga disi. Maar de sang moest go na jubere dat moro belangrijk no in a periode zou de no a situatie sa kondre. Dus met taking, aan de tak mine taki. Met taking aan regering, alle lezi met taki, met antaki. Maar, uitweg no de, dat u heb zoeken uitweg toch. Dus je bedoelt dat regering had niet eens money bij pakket gisma? Gipotisma? Look no. If a regering, dis be abgoshi money dape, a ouro regering sabes don boutese, en adin, de man no bodraka kondre so fruku,
De man bewango na VVV. De man nooit wil trekken terug. Dat nou met de man kiezen a president direct. En los van dat, die a president kiezen ik banangasische president. De augustus de man tek over toch? Ja. A ouro regering is feti dat de man teki moro fruku de man draka kondre over ki de man. Omdat de man no be man pai niet eens salaris. En no een regering die zegt pai salaris. Dus, kan je no be sabi. dus je analyseer. Dus if de man money bij de nakasi in een centrale bank of zijn naam bij aboni dan ubogot wist ta VVV. Ta nes voor stem voor president. Ja, dat ten nes de man op een draka over de man op Bolivia. Want zelf van NDP jabe de nanga 30 zetels. Daar maar ben naar VVV. Plus dan 16. New fronting. Toka man no one give up. Money there. Je begrijpt me? Ja, Dus ja. de man staat de man fight contre fornita ka contre ba. Dat de man no one go na VVV. Dat de pire mo voor una straat ta komen sanitatia. Are keren Euroko. Aan Euroko maar soort materiaal die de man. Zij draak over die de man. Zij ugi a regering. Om een money liep naar centrale bank. Om een grand go-to, om een kilo. Niet eens desi de man liep naar centrale bank. Alla de gebouw zijn op een serie. De man zeer alla de gebouw. Zelf de wagi sang Atlantimus Rocco. De wagi voor $50,000, $80,000. De man Biden teki 10,000 SRD. Wat voor... Hey, wat taxania. Tiago, Men hoort me ja, naar Europa, hè. Die praten wij makkelijker. Maar Bordo, onlange je gaat door naar een pakket die want je na individu je wande dadelijk is keer. Je moet niet ba. Scare. A handtekenen dat nooit meer in mijn Libië. Scare. Wat is scare? Scare betekent dat je geen geld meer hebt. Je moet niet bato. Je moet niet bato. Oh. Maar dat wil je maar zeggen dat ik ben een idioot. Nou, Ben ik een idioot? Via je uit. Ik gebruik mijn geld voor mijn dingen, van mijn donatiepot. Oké. En ABOP is geen kleine partij, hè. En ABOP is geen een chubby-checker. ABOP is geen chubby-checker man. We hebben gentleman in ABOP. En Ronnie Brunswijk en Bodo is gentleman. Niet wil zeggen dat na een tak bijvoorbeeld we naar biljardair of miljonair. Maar usafau mugo usafau mus bezuinig naar money en usaf sana money. Money ne launo. Want alasan wo de gweja so libi alasan ja. Dus uno ano de man say abo me miljoen dat de potent dat dem dede de gino once man next. Brunswijk en Bordeaux ano den tipo mandati. E Lucas ma e dede da ude nanga omen money tapu rekening o abo me money na oso da angire kirisma. Dus nous scare. En nooit was scare. Want we lieben clean. En daarom een woord scare naar een handteken scare is Frede Bordeaux. Ja? Duidelijk, Bordeaux. Hé, mevrouw Bordeaux, maar suma ik kon in aanmerking voor een pakket. Suma je pakket eigenlijk, want dat is mij niet duidelijk. Suma je pakket voor jou. Een pakket is prati landelijk. Alle 10 districten ook is pakket. Dus alles man ook kiezen, maar grootste deel ook kiezen. Den potis, maar dat is maar ze echt van nodig. Daarom voel je uit met dat kiezen. Hebben van nodig echt nog wat tekenen. Trouwens je bijroti alle day. Heerde je klets in roepram. Heerde je naar McDonald's. Heerde je naar Chemin. Heerde je naar Papay's. Constant je dubbel roti. Dat zei je kon teken pakket. Ik kan je zeggen wani. Herde je bij barbecue hesdi de dape constant. Dat wil zeggen je abem chimbung. De liben giren sumasano abem boom. Voor kan teken. En dat pakket. We betak abra 5 miljoen SRD. Maar nu no de tapuang een klas voor 10 miljoen. Zou analyseren voor checken hoe dat aantal pakket zou wani voor prati ook kost 10 miljoen SRD. En we hebben hier magazijn zou bijbouwen. En we hebben ook de container naar haven eten. En we hebben organisaties die zijn moeten ook naar Holland Jimmy. Zijn de bezig die kon onderweg nodig voor kan je desma. En dat desma is ziet dat Bordeaux de bezig dat de jeppie de ondersteunt.
Wel, mino de nanga crossi santax mo sen san kon gibi crossi of patak moto na Holland dat mino de in afsen kon. Na nyandes ma afanodu. Na de san dat we luku no de. Maar voor crossi play acte ma mino de. Oké, maar je kiest hulp nou uit Nederland, buitenland? Ik heb veel mati, ik heb mati in Italië, ik heb mati in Duitsland, Nederland, Parijs. En dan mijn sponsor die een pakket voor je hebt dus maar dat. De sponsor mi een pakket de mek money kon aan mijn rekening. Oké. Ja, nee. De mek euro en tem tak euro aan een tax aan voor 200 euro naar 500 euro. Dus we want zo'n banco euro kon in een orga aswaki. If you want one banco euro kon af kosten kon dat want dat je want pot mi balakala, you want laugh me, want tek kika mi tapu. Nee, dat euro tap mi rekening met sen en kom baka. Oké. Nee, maar berekent dat a goede doel toch, nou wat ik kan missen toch? Dus ja, dat moeten we kijken, maar... Nou, Sammy, maar... It's not my style. Ja, maar Sammy, maar if je dus zo boom bezig, je bij pakket. Dan berekent dat jongen, if mijn man met zwaar niet voor steun aan pakket toch? Dus dat is, you want doing, maar ja, maar... Is te weinig nog? Is weinig, maar ja. Ja, maar waarom je nou een ambtenaar? Simpel. Dus. Die want make me draai hier taki yo. Look no. Dadelijk je bordo we bekjes man naar Holland. No. Kopot money 50 keer uit op rekenen dat niet. Temme tak de matif mina mansa mina ngadeng. Draai loon toe. Maar ala systeem. Maar zij voor echte bedrag. De man dat nami echte mati dus aan tak. Temme te de man tak bijvoorbeeld make 120.000 euro goed op mijn rekening of 130.000 euro. Dat is geen paniek, geen twijfel. Oké. Nee, je begrijpt niet dat na de man samen naar de een klas. Ja, dat gewoon niet kan tegen. Middelbare school, we tak hogeschool. Ja, klaar. We praten niet over lage klassen en zo. Niemand die iedereen beledigt biedt toch naar 50 euro. Nee, helemaal niet. Want look nou, ik was maar 50 euro nodig. Na 1200 SRDR. Oké. Na pakket dit op. Dat moet toch? Nee, broer, ik heb gezien wat je daar deed. Nanga de sma, nanga de truck, smijloon, bakanyam. Hey boys, moet ik eerlijk jongen, zo nooit missie zijn naar Pina zo jongen. Na bouta pota kondreso. Afali op no? Bouta nanga reserve, NDP. Want broer, milko de beelden jongen, mesari jongen. Echt. Is het je ook opgevallen? Afali op taxernanko, op een niveau zijn nooit abede? Jawel, want we wisten het van tevoren. Zo heb je het. Op best maar die zien op verwacht toch? Die zien op verwacht, maar misaptaka kondre die failliet sinds verkiezing euro tijdens mijn campagneperiode met taka kondre failliet. Ja. En about dat? En bepalas mano be bribi mano, ay sorry. En dat sang, zij hinder me, zij haat me, zij stress me. Nadat ding, man NDP schreef het tang dat de op de mofo de mij durf futakia a kondre ne draai a regering die sneeuw roko. Maar me actie me sayugi a regering voor draai a kondre. Die you draag over om een money de dape. Zo paiman. Strana failliet jere kolik krap. Maar zei de VP naar een president net tegen mataka kondre failliet dan abomoro Charles Konto? Mi tegen de vijf niet. If bodo taki na president, na vice-president taki dat. Im simile gat derde man van kondre. Derde? Dat im simia. Dus baka chance aan Toki de Ronnie Brunswijk, de Joel Martinez. Zoiets. Na Susanna City. Ano taka so city. Omdat if you look na techniek na ervaren na alasani daar heb je edema sa chara kondra tweede man. Daar heb je nog een grote man, voorzitter van DNA. Daar ja, dus kies man tapadek. Zo mij volk. Nami. Dat je dit tapadek. President, baka president, vice-president DNA voorzitter. Nou, man van dat entramano de. Waarom ik te je tak? Mina enigste man zei taki daar volk arki tapadek. Entramano de na soma do make den sensatie. De battle de no man. Nanga alasan menyadeng. Menyadeng nanga kes. Inoman. Tak buer inoman nya pakito nanga kes yang ada sa dat jare. Suma? Pakito. Oh,
ooit is je go live, dan is het in een bankstel, een bankstel kills na een doti pico teken. Ooit is je aan dat. En ooit is je go live, de 1800 sma en lukken 1200 sma. Volledig 6400. Dat want ik me de lek van voorbeeld. Die gemeenschap. Mine leer den porsani. Mi nooit go leren wa man takam go roof of go kier wa man. Mi altijd taki. Wisna mi partij pe mi den se wan san nego bu me taki. En is sabi de scores mi toch? Ja. On that mina wa man right to the point. Ja. Great mental. Gentleman Ja, taal. nou, we gaan even tappen op one big fan view daar in Europa, want daarmee heet Nalini. Die stel nu een vraag rechtstreeks. Wat is er aan de hand tussen jou en Paquito? Vraag aan mevrouw. Wat fan voetbal doet Jana? Wie denkt Den Haag of pas mij dan minus abi? No, no man, de man dat mi poten na de president ba mi tegen sama bi tegen ba. Mi na amana next amana wan srana mang. Mi na next tegen amang. Maar mam saptak mi na ngeno de wan klas. Amam saptak mi na hoge klas. Tem tak hoge klas. Dat wan tak na high level mi de tapping. Amam sabi na alasani. Tem tak alasan na alasani. Amam sabasan mami na amana next. En dan te wan bigisma fadong. Daye longo. Lek failo basma na no pas yo saptak potisma de na pont. Na ala den traburti. Na wan potisma no mode insrana. Na wan oma no mode insrana. Dayo longo jasma wan ipi bana na een pakket van een waarde van 350 KSD. Een lollipop geld of een ice cream geld. Lollipop. Ja, aboen, afro-taking. Maar, aanstaande woensdag, dan betekent een contract naar een vrouw dat is voor zorgen, man, dat man in die klas. 3 jaar lang moet zorgen vrouw dat is. 3 jaar langer? Een great man contract. 3 jaar langer? Je zorgt voor een vrouw? 3 jaar lang contract teken bij en Tamara met met dat vrouw. Maar zij bedoel onder En zorg. moet teken naar het feest. Zij bedoel. Maar zij bedoel. Maar ik kan sponsor meer na. Dat is mijn sponsor man voor prati pakket. Mina, wist man van hoe doen? Ik bedoel, maar zij bedoel dan als sponsor was maar 3 jaar lang. Maar bedoel ik op Peggy. I go beg the and they pay some for fura money that the jama want to money, the jama want to packet, da man go prati. Okay. Meka go strati no sma snapu ne bakara fa wakatak dat man no stem di pakito. Tapa lace, if me go tapa lace moro way net sma sanka stem gimme, de na lace, temi no fini, da me krijg taxan des ma stel me teleur 15.000. Nou, mensen Italiari, tja kon direct binnen. Taki, tem tak me no fini, me krijg me stress. 50.000 maar stem tap niet. Maar no 30. De man dat aan mijn level, mi no want tak abra de man dat. De stijger zijn voor mij. Mi na mana no want trobi. Mi tega ma samim tegen ba me kan horen PAD alle klasse D am tanta pa klasse D. Mi no want job ko na middelbare school lijn ook ba lagere school. Oké. Dan gaan we een vraag Sami wan Chako. Om een pakketje prati, de 3 vragen met Chako in wan. Om een pakketje prati, dan op sana de week zei doen, dan sana de traplannen sande binnenkort. Fik maar leg me uit in rustig. Eerste day we de 2500 pakket die pond. 2500 pakket die pond. En 2500 die Sunny Point. Om eerlijk te zeggen, ik denk iets van 200 pakket nummer operatie. 200 pakket, ja, zo was aan 200 zoveel. En ook 3 bakatje een pakket gopoti naar magazijn. En is de, mi prati 220 pakket. Huis aan huis gewoon, giresma, sang, mi kan sitak desma disi, hebben dringend nodig voor a lockdown, en mi jepi. En auto, mi prato aan toen naar Mungo, no mi de naar Mungo. Later mo go na foto. Want mim go set want to nummer sani gids maar voor den buurti. Samus bel voor reserveer den pakket voor kan kies den pakket. En a project sami de bezig no de. Si pali wini krijg volgende week 750 pakket. En komen wij na. Ook is ook de 750. Dat mis het bananga den
Den topper voor de bestuur, afdeling, overstuur, afdeling Komowena. Dat mi regel nanga idu. Fukan luku den potisma sakangi. Paramaribo den obel voor register en wanika ook. Marawena, u register den smakba. Huis aan huis. Wat je den pakket go giden smak. Dat na lockdown weekend. Wat je den go giden na oso. En dat is een voorbeeld dat den smak dat in a klop. Hoe lang een pakket giden. Dus dat. Hallo? Hallo? Volg je toch? Maar arkief je tak je niet, mag onderbreken of zo. Je kon je niet verhaal toch? Maar hij lag me van hem kon niet vooral sang, zei wat met piki. Oké, ik klaar den district dat die, maar na zo abobs maar ik zie het pakket of na eerst naar je denk ik. Ano, omdat mi tak over afdeling over virus komen we naar zo na abobs maar. Na alles maar sa hebben van hoe doe je? Uno sa suma stem die abob na suma no stem die abob. No alles maar stem die abob na FAP. We see actions man no uit je tak no stem die NDP. Na de wan san laugwe. Ja. De wan san no de bay. Na de wan dati. Dem bouta test. Ja, dus die praat pakket nou in een luku politieke kleur. No. Anders dan mi bodo. Trafasi dan bokade kona abob centrum toch. Oké. Nee, is goed. Dan mi bodo ke fina wan abob karta da uno magi. Oké. Nee, maar weet je, omdat, bro, het is nou een boom plan idee, hè, maar is op de meetjaar en go in alle soort ukutak na zo bus kondre, zo maron je pakket, dan gaan er soort dat die abob me bereiken tak nee, maar iedereen heeft het toch moeilijk. Maar no. Omen money maron smade. Omen bus kondre smal de san lai money. Awe nak toch? Ja. Maar omen in de stadi san de san am money. A furu ma poti wan lai ook toe. Wan negi in die stani pakket ook toe toch. Mek de kon no as man om diki kon mi tapu na rasis saniere. Teme yepi mine luku dogla of na blakama of san. Mino de na rasis. Asan dat mino geboren na rasis. Unu na libisma. Asam fasi we beri. Trawai bron. Trawan de diki olo potengo in sei. Maar dede blijft dede. Dood blijft dood. De wansma dede atantaka dede. Mine shimi servi gevaarlijk moro trasma. Mine firmi servi gisma. Anders dan nooit mi bo yepisma. Isabo me man lai moni na kondre disi. Sang esi opelak taka moni dis anoman controla anoman tereng. Maar nooit de wan yepi wansma. Kan het er man dat dede do lai den go in den kisif den. Oké, dus je... Amine lip den san dat jere. Mooi zo. Dus je... Me libo an trafasi. Omdat mi saptak alasan sa konshi na grond tapuja. Na jawo gwe liben. Je kan do sa you wani. Je kan brenchilet fa you wani. Je kan weer diri. Yo dede wan day. Daarna... En dede amoni sa no be wan ye pisma. Fu nyau fen wan paket. Trasma offer morse na nga chele drink sop itu trasani. Bij dir wadi. Dus no si bigi yepi. Dat na moro boensani. En het grootste deel voor de sma sang een lever kritiek tap bordo na de sma sa ab money maar de ne wan yepi no wan sma. En andere kant ook toe boenvoeren voor de sai et taki goluku pere tang. Sai wan herstel mi sai wan verbeter mi tak bordo no boen of sang. Goluku de gesen na goluku van de leiden libi. Slecht no wan boen voorbeeld. Duidelijk. Hey, maar ik neem aan Jogodoro toch, naar Aboenro Kosedu, een pakket verdeel. Je structuur toch, heb je ook zelf gezegd van, Rego Moro zomaar in de week. Hoe ga je het nu doen? Van je praat pakket no, tak amang veilig, vooral na corona in uw achterhoofd. Ook nog meer, door een pakket zijn dat me leg je uit van het. Tide midden naar Mungo. En alles maar, het jaar totaal 750 neuskap, mondkap, toch naast. Ja. Alle den toe uit tapu toch. Ja. Dus het jaar en we gieden maar. En we legden uit dat
te ochara paket kong no was mane kong na wagi tanay oso en te utitor yu abi yu nummer alasani ois nummer ye kong we langa yu paket yu ye drai go baka ini oso en ding sma para mari bolek famitaki datu no mek paket ete yang kalak na SDMI bem do ma adrukte info dat de bekis de nummer saremos bel fu reservering paket bestel den paket sobung dus de nummer no mekete de nummer by wel ba mamino kang mek de nummer beken das mane def tek den telephone isabi no mate commence ma furus mana euro ko fudu asandisi ko fet lay no de suwe do ko nanga wan cin group Hey, bado you na you en den group a group sang de bisek nanga paket sani mi mek ala de matats dus de mambo de mana ko fet dawe go doro you na je maakt you de na in een regering partij voor regering ABOP hey, hoe lang a crisis die zo de boang want ane waka bodo hoe lang user nog maar go door een pakket ILB en iemand zit ook op te wachten pakket hoe lang je is of je want je verlichting gids maar jongen l'economie ano waman sang lobby gidatum en min ano waman sang lobby tak fosmi teme tak wansani de kwame tak mi pakket ja dan mi sapta ka pakket de katen klar ba alasan de klar mami ano waman sa gidatum mon temi tegi tak audio wanyari of 2 yari dat ya di do da Yusuf lek journalist o komba katak bodo ibe tak so wansan dus me first tak nanga de sandati luko in mi campagne periode mi takte mi parte de kona makti mo saka oli prijs a curso saka ja machine film eter hè isabi en ala den sandati e drai kona mi baka ma des mamus mambokere ook tutak a fast au gote ka kondre mi beloof you mi tegi you tak au go bung ma oli prijs no saka ma if you no ben stem gi mi parte abo more erek no kanem na de desma bogo de faron de na strati atef demandis be go doro na moro pulu in bopsa en mi bolof to sami meki wisano tiriano tamara ma zeker ook al inwaar dat daarom ik me voorzichtig voor tegen you know tak asandi so dirs olang so een ding ouder ete fos a assistent disi kon herstel na covid disi bijna inomang argenen in no plan oké nee dat is overal zo dus minoman kon tegen you wansani a covid fuck up en isa bepales maar ook toe no want teka vaccinatie ook toe isabi en asan na herspannen in a kondre en oppositie even tegen dens maar sadewani abra vaccinatie maar trouwens naar de bebostelling. Hey, hoe kijk je naar die oppositie? Van oppositie is ja den refi in een contradictie. Want je dat zie je ja. Van je naar oppositie. Mijn mandi, me wrak echt. Tapa PG. Me wrak echt. Zeg je? Omdat de onderzoek is slotomsie. Voor dem sroto. En tere sroto de nom sroto de dem tek de money, mek de chare money kom baka voor de potis, ma poti follow. Dus me vindt bepalen man samu sroto. Dat u ben beloof dat nou of den beloof te sabe meki corruptie. Tak une dil na corruptie. En daarom meki wisin ABOP, wisina VAP dat mi yere dat we man doen corruptie sani. Direct me go live. Me wipengeng. Want to taken takune dil na corruptie, dat corruptie no musde. A regering di si mi delek wan spion. Fuluko saipsa. Tino duan sambo me taken direct. Ma mine longo fight a regering wanda mi safsade mango teki. Mi sref gol luku. So nul de na centrale bank. Mi sina ngami ai, dus smana verteer mi. Mi sina brandkas. Next no day, go to no day. Dus smana aftegi mi next. Tak a kontre fight. A president no tegi ding. Waarom niet? Omdat. Ah, taki. Juist, if me bij de president juist, me wordt tegen dat maar waarheid toch? Nee, omdat de loop president de wans maar hij meka moeite en zeker ook kon boom. Isabi, maar a drukken om de tumsi. Jullie president, jullie libisma.
Ja, burus van ook in de vrij te voeten aan de Auroko, na stretching om aan de Auroko. En die pina sessie ziet er de abi. De mextoring. Maar nooit more de kwam maakt de mak prenten vast in de ede. Saren doen aan een contradictie. Gado no gira kans moro. Saren fornita ka contradictie. Gado no gira kans moro. En im si de brok ook ba parte broko rustig om man egwe. Travail bedankt in de na. Rustig, langzaam maar zeker. A hermoso redisi orem op. Ja. Ik batang na om een pubel diensten na, maar te de Frans wordt, die moest verklaren je de maar en de was afstaan. Te met tak om een pubel laten we na om een vuilnisbak toch, dat bakkie. Ja, me bodo tak na om een paiman de man poti. Oké. In a kondre disi jono. Je verstaan? Om een hebi den pot tapanyo regeren sans donja. Sranan smad man sabi fuja taki. Te you pot wan organisatie, wan regering, wan partij. I vertrouwen, i jeng aan mandaat. Dat zo schreef in jeng aan mandaat van ruimte. Want die sap tak na juben protest kon na strati. Tak uno wan demand is more dem gwe. Tak girem chi ruimte. Mek asanka city. Nanga drukken nanga pers. Totak pers na hebi je constant je de tapa regering. Asan no city. Konanga advies ook toe. Isabi? Ja, maar ik kan konanga advies, maar regering is reflectie aanleidend toch voor kritiek. Je ja, aanleidend, maar ik konanga moet advies, de man moest arki. De man moest voor arki. Luko, Europa, mi lont Europa, mi sap san voor Europa. No man ko tegi mi san voor Europa kontre. Mi no sa sout kontre in Europa mi no go. Mi no sabi ere. Kan de mim go terug volgens dan denk ik even. Maar? In Europa, ja. De wet ma egia money de mai teken nga systeem zonder official. De famille ere kona mungoja. Tami rei kon wan tra district. Oké, me rei kon vrij, maar teme gwe. Me kon president pe mi campagne wan tinkolo dan. Wat tol, je campagne, je bedoel, ja, wat tol toch me bedoel, toch dat die campagne wan tina serdi. Dat hij bij kon district Marowijnen. Met kwam president ook toen aan Nigeria ook toe. Dat nou een fasie ook toe. Om kenken in het systeem. Oké, dus dat die paar tol zei bij 10 euro zei bij gewoon Marowijnen dat je gebruikt die opbouw voor Marina. Ja, we zijn opbouw voor Marowijnen, maar je gebruikt die als zelfs maar campagne dat we elkaar even monitoren. En andere woorden goed dat naar sparen. In plaats van go chillen naar je. Systeem moet kenken. If nou een order je bij, je zou bij een order op die 100 euro wel. Maar je bij dat kan kondre nego. Dat 100 euro, dat maakt 2 euro gewoon een land die kan stop. Dat nou een fasie. Voor kan subsidie maar op vrij als stroom naar water. Systeem lai. A go to zijn de mij ook het chagweja. Daarom is je a president naar een vice-president. Go to medaille. Dat want dat. De tekwan go to kondre. Den gebruik den ede, den woroko nanga den ede. Dat a go to negwe zomaar. A go to mustanja. Want if we pura go to egwe so, tanga lang alas. No one go to no demo. Ja. Strana na 17e plaats adef gudu kondre. Maar we pina moro den Haiti. Door NDP. Door een regering sabes dom. En te met taki den carrière en te no firen bom met den piki. En te do piki dem saltak mo pikanga fire baka. Oké. Nee, maar ik bedoel, if je takanga boy is, dan maar ook piki toch? If je tak zomaar, de piki de ne frere piki. En te den piki dat de ne man horen vol wanda te me bambader alasan sam sabi. Suma man ko te yimi tak minya regere moni. Suma man ko te yimi tak bodo re wan lanti wak. Suma man ko te yimi me tenka vrij. Suma man ko te yimi tak me kis moni directeur. Suma man ko te yimi tak beleid adviseur moni stort na mi rekening. Suma man ko te yimi ma Wacht. Juna beleidsadviseur, Juna directeur funes. Je kies salaris toch? Pa moni dat ik nooit wan die mi hoor wan pen futi kan taka moni mo stort gini. Me dooro ko gewoon. Takbaka. Mi nekis money
voor lanti overuur. Meneer kies money voor directeur. Meneer kies money voor beleidsadviseur. Meneer kies vrij, meneer af vrij wagi, meneer vrij olie. Meneer kies Maar next. je na directeur, je na directeur voor NIS. Je na beleidsadviseur, na tu bigi salaris je tikkie toch eigenlijk. Daarom ben ik met dat bigito. Ik denk dat ik boys. Ik denk sowieso dat de bank aan mijn storko en PIGO tap mijn rekening en permitteken dat ik aan go tap een stichting en permitteken of permitteken dat ik moest go tap bijvoorbeeld tapu een missie of pinas. Ik denk dat ik boys nooit meer go teken. Me hoor ook gewoon. Dus je nek is no one salaris voor Fulanti. Mino wani. Mino wana money dat. Ik de helemaal stil, man. Je stel ja en ik ga onderzoek. Ja, want Ik kan Belgo daarom is stil toch, want dadelijk wie de onderzoek wat heeft me go dikkie dat zie. Dus daarom mijn actie nog een Ja, keer. met die man die kiet aan jouw moment dat ik alles zie met aan dat ik nooit meer vind nooit meer take money. Mino lei, alla die aan ministerie e bel. Martinez kon teken voor kan ontvang, kon teken met de man stort money die je met dat nou unafspang. Me roko gewoon die akondre. Me loba kondre. Me roko ja kondre. Me roko ja kondre. Me wan jepi me wan liever me bijdragen. De belofte sami meki. De no man kono wa de mi no man mek de no waar. Maar Ieder bezig. de zeker dat later do kon daarom ik mi no wan go tek no wan money en mi tek no wan money. Dus tide alle kijkers zij arki, zij luku met den printen in de ED. Martinez Joel heeft geen salaris. Een salaris Uh-huh. van overheid. Geen vrije dingen, gratis benzine. Ook geen gratis, noem maar op, allerlei sansang, want directeur moest kiezen. Oké. Nee, het is duidelijk, jongen, want dit heb ik nooit gehoord. Ik dacht... Ik koop mijn eigen water. Mina one lanti water. Zelf de smaak. Zijn in naar mi afdeling. Sami ben teki voor pot in mijn kabinet. 3 maanden langer. De no be kies money. Mi zorgo taki dem kona uroko ala day. Het mijn eigen zak. Die finance maar salaris. Het mijn eigen zak. Die de salaris. Ja, no de kisi. Maar nee, we lukken de money dat bakatak dem give me of sam. Oké. Om mijn personeel, Jabi. Bla bla bla. Dan, ik denk, 50, 60 keer van de onderoming. Oké. Je naf Mungo, hè? Maar want ik hoor weinig besmetting na corona-gevallen uit Maruina afkloppen. Sana situatie dat zie. Wel, mino kan tak zo tum sita pa barasan say actie mi ja zo want dan alle vraag say actie mi da mi kan bo antwoord. Sami no mo bo antwoord niet Oké. Nee, is duidelijk. Nee, omdat mijn heren... Ik ben blij hoor, want na mijn roots, maar nooit mijn heren, tak mijn heren. Dus dan ben ik, het gaat goed daar. Dat me bedoel. Kan het dus maar de want trafasito. Oké. Hey, Bordo, Orange, tide. En succes na Aroko Zedo en kan je dens maar door na je pakket. Maar alsjeblieft, tjatje moro. Regel ko ina systeem tak des mano lomoro bakawa je go in groep vooral in deze tijd ja dat is het enige wat Maar man mi meer zei dat man mi beuraak maar ik zat met die wangado sang Mary mi en tegen mi miseni kom mi boy fudu social miseni kom via pisma miseni kom taki you know kan wakap say si wans ma epina mami beuraak mi wan stop alasan. Want als aan no lanti money, aan een money san lanti gimi tak teka money disi, go je densma. Isabi. Ja, mi be one stop maar. Nou, in stop. Als je naar mogelijkheid moet je doorgaan. Ja, op een gegeven moment mi check lo commissie tak mi nam lokos maar. Alles maar normaal lok mi. En mi schrijf na loba alles maar ook toe.
Jezus. Je gaat me nog een crossbeview. Alles maar bij loopt me. De Abo boven 51 zetels. Dat heb je mooi gezegd. Ja. Ik jou eens zei, joh. Met Taki Grantangi voor de lyrics zei je die de ja op radio. Maar Bordeaux. Ja, thanks en succes naar alle je programma. Uit Paramaribo, Joel Martinez. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.